Ja mensen, zoals je hier kunt zien, hier op de Dopweide al prachtig versierde huizen met mooie wimpels en vlaggen voor IJsselstein 100. Nou, de vorige aflevering die we op 1 januari hebben gehad, zien er heel veel mensen in IJs zijn geweest die een prachtige vlag en wimpel hebben besteld inmiddels. En voor komend weekend hebben wij dan ook het idee dat we met z'n allen massaal die vlaggen en wimpels aan de gevel gaan hangen. Zoals je hier dus onder andere ziet. We hebben bewust gekozen voor het komend weekend omdat het 19, 20 en 21 maart betreft. Nou, dat is precies mooi, want wij zijn in 1921 opgericht en in 2021 bestaan we dan dus ook 100 jaar. Het komend weekend hebben we onder andere een boerderijtour. Daar komt Luc later deze aflevering nog even bij jullie op terug. En we hebben een vlaggenjacht voor de kinderen, waar we nou even een paar vragen over gaan stellen. En ik sta hier met de kaarttrekkers van deze vlaggenjacht, Karin en Lonneke. Kijk Karin, waarom eigenlijk een vlaggenjacht? Nou, IJsselstein bestaat 100 jaar en dat is natuurlijk voor iedereen, dus ook voor de kinderen. En die kinderen willen we daarin met laten doen door onder andere een project op school, maar ook door dit weekend een vlaggenjacht te organiseren. En Lonneke, wat houdt het eigenlijk precies in dan, die vlaggenjacht? Nou, komend weekend hangen er overal vlaggen in IJsselstein, net zoals je hier ziet met de wimpel eraan. En er zien een paar vlaggen die niet goed aan de vlaggenstok hangen of zelfs niet aan de vlaggenstok hangen. En de kinderen kunnen binnen bebouwde kom, kunnen ze dan de vlaggen gaan opspeuren, huisnummer opschrijven. En naar de hand van het huisnummer is er een opdracht. En die opdrachten staan in het IMB of op oude portaal van de basisschool. En kunnen de kinderen ook iets winnen? Natuurlijk kunnen ze iets winnen. Als ze gewonnen hebben, kunnen 4 kinderen winnen. Dan krijgen ze een fantastische I100 prijs, oftewel een I100 ijs. Ja, nou, het klinkt in ieder geval hartstikke mooi, Lonneke. Tot slot, wil je nog iets toevoegen voor de mensen en de kijkers? Nou, wij willen graag iets voor de kinderen in IJsselstein doen en wij hopen dat iedereen heel enthousiast is om dit weekend echt op vlaggenjacht te gaan. Dus kom op kinderen, allemaal meedoen! Ja mensen, dat was mooi om te zien met die vlaggen en de vlaggenjacht. Gaan we nou over naar de boerderijen. Alle boerderijen van het begin van de oprichting van IJsselstein komen dit weekend en de week erop in het licht te staan. Allemaal gedaan door de bewoners zelf, helemaal ingericht. En sommige bewoners hebben ook alle boerderijen mooi verfraaid of voorzien van alle dingen in het verleden. Ook is er een wandelroute gemaakt om deze boerderijen te kunnen bezichtigen. Een wandelroute van 4,2 kilometer die te zien is en te vinden is op de IJsselstein 100 app. www.ijsselstein100.nl kunnen die app downloaden. We gaan nu even kijken bij een van die boerderijen bij de familie Michels. Nou, welkom. We zitten hier aan tafel bij Gerrit en Riet Michels. Hartstikke leuk dat we hier aan de tafel mogen zitten. Ja, we willen een klein interviewtje afnemen en wat vragen stellen over de historie, 100 jaar historie van deze mooie boerderij. Zien jullie ook familie van de eerste bewoners van deze boerderij? De eerste bewoners, dat waren eigenlijk familie Relou. En de familie Relou, die kwam eigenlijk van origine van Oefeld af. En die woonde eigenlijk later in Leune, maar dan was dus moeder, die is eigenlijk gestorven toen moeder 11 dagen was. En er zijn 3 van die jongste kinderen, die zijn eigenlijk door twee broers en een zus, zijn die aangenomen. Heel merkwaardig is dat, maar zo is dat wel gebeurd. En die woonden in Leune en van daaruit zijn die eigenlijk hier, eigenlijk toen dat project hier dan IJsselstein in beeld kwam, hebben die dat aangevraagd en zodoende zijn die een keer terechtgekomen. Is jullie familie toen ze naar IJsselstein kwamen ook meteen op deze boerderij gaan wonen? Nou, dat werd wel gezegd, maar dat is niet waar, want uiteindelijk waren die toen met 8 man, die dus eigenlijk totaal hier kwamen wonen, dan zogenaamd, maar daar verbleven ze wel onder het werken. Ik ga zeggen, als ze hier kwamen werken, dan verbleven ze dan wel in de tussentijd. Ja, want zijn moeder was toen eigenlijk, toen die hier naar de pier kwamen, was hij eigenlijk, even denken, 16 jaar. Kijk, en moeder had ook beschreven, moeder had brieven geschreven daarover, en ook beschreven dat ze door de pier wandelde, en wat ze daar allemaal beleefd had. En dan als je dat nou leest, dan moeten we dat eigenlijk ook in kunnen beelden en voorstellen hoe dat is. Ja? Als je hier door IJsselstein wandelt, terwijl dat er eigenlijk helemaal niks is in IJsselstein. Kijk, en we hebben zelf eens een keer een ervaring gehad. We zien ook imker en een keer met de bijen naar de Zuidoostpolder. En dan kregen we daar in Nijkerk een kaartje. En dan kostte je dat met een kaartje, kostte je geen poort open en dan kostte je daar binnen. Maar toen we in dat koerzaad zaten, ja, en zoiets als we daar rondkeken, ja,
kon je niks zien als schoolzorg, echt niks. En dan kreeg je een ander beeld ook van IJsselstein, ja, wat er vroeger was, wat er niet was. Ja, dat moeder heeft dat prachtig beschreven. En ja, dat putten we eigenlijk nog altijd uit, ja. Ja, dat is niet meer voor te stellen. Ja, tenminste, voor ons generatie natuurlijk helemaal niet. Dat die vroeger in IJsselstein gewoon bijna niks was. Alleen maar ontgonnen gebied en de eerste boerderij die toen natuurlijk neergezet werden. Maar ook dat zo'n vrijgezellen daar nog gaan beginnen, om 3 zo'n kinder, zou ik zeggen, op te voeden. Dat was al heel apart hoor. Ja. Kijk, en als moeder altijd veel wat huurt wat. En dan in 25 is zijn vader tegengekomen. En die zien dan in 31 zijn die getrouwd en zodoende komen die aan de Mechelse. Oké. Dat is ook meteen de verklaring jullie ziet Michels. Dat is ook meteen de verklaring dat nu de bewoners Michels zitten natuurlijk. Want in het begin zei ik net, ja, die hieten geen Michels. En hier in deze mooie boerderij, hier aan de Ringweg, die hiet trouwens de Sint-Janshoeve. Dat staat heel mooi op de gevel, dan ook heel mooi verlicht is nou. Ja, waar komt de naam eigenlijk vandaan? Ja, dat zou je eigenlijk ook wel willen weten, maar ik denk dat hij heel simpel van de kalender af kunt. Maar ik heb dat alle kanten nagevraagd, maar ik kan er niet achter komen. Ik denk dat het gewoon zo was, dat vroeger stond die namen allemaal op de kalender was. En dan 24 juni is ook Sint-Jan. En zij zien dus eigenlijk in begin juni, in 21, dus het moeder beschreven, hebben ze hier de boerderij ingetrokken. En hebben jullie eigenlijk ook nog dieren op deze schoonboerderij? Ja, we hebben nog wat schapen. En wij zijn fanatiek schapenfokker. We zitten dus met de Tesla-fokkerij, zien op het ogenblik volop in het lammen. Maar die fokkerij daarvan, daar doen we veel aan proeven met en dergelijke. Kijk, we hebben nou die hele schapenstapel, die hebben we al vrijgemaakt van zwoegerziekte, van screpie. En ja, screpie was eigenlijk verwant aan, kon ze niet onderscheiden van BSE. Dus maar die waren al allemaal vrij. En zodoende hebben we ook certificaten. Kijk, en dan een paar jaar geleden hadden wij een ram verkocht aan een mens uit Gelderland. En hij had vanmiddag toevallig nog gebeld, maar ja, ik was niet aan de telefoon. En dat is nou, ik denk 1,5 jaar geleden, is dan preferent geworden. En de foto ervan hangt hier net achter mij. En dan heb ik nog wat bijen en nog een 30 fokkooien, die moeten lammen. Maar dan verder hebben we anders geen dieren meer. Nee. Een beetje van de reus genieten. Nou, van de reus, maar ik heb in 2005... Ja, een paar jaar ook nog, ja. In 2005, toen heb ik een behandeling gehad tegen non-Hodgkin. De schaafster op mijn voet verbrijzeld. Dus, en toen kwamen ondertussen die wetten allemaal dat we aan het dierenwelzijn moesten voldoen. En dan moesten we nou fors investeren. En dat hebben we niet meer gedaan. Dus, ja, hebben jullie misschien nog een leuke anekdote of een leuk verhaal over deze boerderij, 100 jaar historie? Ja, die zien er wel. Een van die verhalen is bijvoorbeeld, ik had een kadaster opgevraagd die toedeling van de grond was. En dat bijvoorbeeld toen stond op papier allemaal die kavels allemaal ingedeeld, wie dat er kwam wonen. Dan was dergelijks dat ze in de gubbels komen wonen, weet ook niemand denk ik, maar goed. En dan moesten ze, eerst voor de koopakte gepasseerd was, moesten die de handtekening zetten dat ze er geen jeneverstokerij gingen beginnen. Dus even een beeld van hoe een andere tijd was. En dan later, toen het vader wel eens mij verteld, toen die mensen dan, zou ik zeggen, een beetje dement begonnen te worden. Toen er kwam elektrisch licht. Maar die kosten dat gewoon niet gesnapt, kregen dat elektrisch licht. En dan stopte daarna natuurlijk als een lucifer aan, bij stopcontact. En dan knipte hij pas licht aan. Ja. En dat had hij nooit afgeleerd gekregen. Hartstikke bedankt Ger Riet voor dit leuke gesprek. Hartstikke bedankt en heel veel plezier dit jaar met alle kijkers hier, natuurlijk ook met de wandelroute. Beste kijkers, gaan we nu over naar de volgende boerderij bij de familie Helgers aan de Jan Poelsweg. We zijn hier bij de familie Helgers, bij Ton en Yvonne, op de Jan Poelsweg nummer 1. Een van die eerste 15 boerderijen die hier gesticht is in IJsselstein. Ton en Yvonne, zien jullie ook familie van de eerste bewoners? Ja, zeker dat.
Mijn opa is hier dan in 1921, 22 komen wonen. En mijn vader is hier ook geboren. En dan heeft de boerderij toen in 1960 overgenomen. En dan heeft er tot 1993 hier gewoond. En toen heb ik het overgenomen. En tot op heden wonen wij hier. En misschien komt er straks ook nog een vierde generatie. God weet, we weten het nog niet. De boerderij is mooi in alle stijlen gerenoveerd. Blijft dat zo, hè? Dat is wel de bedoeling dat die aan de buitenkant ongeveer in dezelfde stijl blijft. Dus we hebben nog wel wat plannen. Misschien komen er hier en daar nog een keer een dakkapelletje op. Maar verder, het is wel de bedoeling dat je wel in stijl blijft. Want ik vind het toch een mooi aanzicht voor het dorp. Dat het wel mooi blijft. Ja, zeker. Het is een hartstikke mooie locatie is het hier. Woonden jullie groot alles al vroeger in IJsselstein? Nou, uit betrouwbare bronnen heb ik dan gekeken dat mijn opa eigenlijk de eerste bewoner was. Dan aan de linkse kant van de Deurnsweg is komen wonen. Dan dus eigenlijk de eerste bewoner van IJsselstein dan er echt in trok. Ja. Ja, en ik bedoel eigenlijk aan deze kant van de Deurnsweg en de kant waar IJsselstein ligt. Aan de andere kant van de IJsselsteinsweg huurde vroeger eigenlijk nog officieel bij Meerselen. Wat nou dus ook wel bij IJsselstein huurt, waar vroeger dus ook al pielbewoners waren natuurlijk. Is de grond altijd alleen voor landbouw gebruikt? Vroeger wel, tot zeg maar rond 2000. En toen hebben ze hier de boerderij verkocht, de familie dan. En toen aan de gemeente, en de gemeente heeft er industriegrond van gemaakt. En toen is door de gezellenbaan gekomen. En later is hier aan deze kant het agrarisch bedrijventerrein IJsselstein nog gekomen. En zien er eigenlijk nog agrarische activiteiten hier op de boerderij? Nee, verder niet. We doen een beetje hobby. Het is ook niet meer agrarisch eigenlijk. Dit is gewoon burger bouwplaatsvaart. Dus eigenlijk is er helemaal geen agrarische activiteit meer op dit ding. Ja, Tony en Yvonne, hartstikke bedankt voor de gastvrijheid hier in deze mooie locatie hier op de Jan Poelsweg. Bedankt voor dit gesprek. Beste kijkers, wij gaan nu over naar de volgende boerderij aan de Deurnsweg bij de familie Jurissen. Ja, goedenavond. We zijn hier bij de familie Jurissen aan de Deurnsweg 173. En we hebben hier een gesprek met een van de bewoners, Theo Jurissen. Dan is wat vragen beantwoorden over deze mooie, schitterende locatie hier in deze mooie schop hier. Theo, die boerderij die ziet er niet uit als 100 jaar. Kun je dat misschien even toelichten? Ja, deze boerderij is inderdaad geen 100 jaar. Dus jullie zijn op de verkeerde plaats voor 100 jaar IJsselstein. Maar de locatie bestaat al wel 100 jaar. En de eerste boerderij, die is helemaal verdwenen op 18 oktober 1944. Er was echt geen ene steen meer op de andere. Dus de schuur, et cetera, waar we nou in kijken. En aan de achterzijde, de eigenlijke boerderij is van 48 van de wederopbouw. En je kunt dat ook zien aan een mooie tegel die ze bij die wederopbouwboerderij inmetselde. Een leeuw die uit de vlammen rijst. Is de boerderij wel teruggebouwd in dezelfde stijl? Nee. Deze boerderij is helemaal niet teruggebouwd in dezelfde stijl die we hadden. Ook niet op dezelfde plek zelfs. De vorige boerderij stond nog verder van de Deurnsweg vandaan. Maar daar stond geen ene steen meer op de andere. Dan hebben ze het fundament van die kapotgeschoten boerderij, het fundament was nog wel gebruikt, om het stal op te bouwen. En van de wederopbouw, daar had je niet veel van te zeggen, hebben ze deze boerderij gekregen, tussen aanhalingstekens, en deze schuur. Maar dit is een totaal ander type boerderij. De oude boerderij, dat was gedeeltelijk wit, met een hele brede witte band, met zo'n gebroken kap. Een beetje lijkend op de boerderijen die hier een kilometer verder staan, van Maassen en van Dirks wonen daar.
En hier bij de buren, daar hebben ze eigenlijk een soortgelijke boerderij teruggebouwd. Die boerderij van de buren, van Fleurkes was dat vroeger. Die is ook nagenoeg helemaal vernield. En die hebben ze ook niet meer kunnen herbouwen. Daar is een gelijke boerderij als hier herbouwd door de wederopbouw. Okay. Maar die boerderij is langer geworden, maar dan zonder schuur. Okay. Dat is het enige verschil eigenlijk. Ja, mooi te weten. Theo, zien er eigenlijk ook nog agrarische activiteiten op deze mooie boerderij? Ja, hier zijn al 100 jaar agrarische activiteiten. Mijn opa is hier begonnen in 21. Mijn vader heeft daar voortgezet. En die is nogal jong overleden. En op dat moment was ik nog student in Nijmegen. Maar ik heb ook altijd graag buiten gewerkt. En toen heb ik dat erbij blijven doen vanaf 1982. Okay. Dus ik heb altijd een deeltijdbaan gehad als boer zijnde. Ja, ja. Maar wel altijd nog activiteiten, vooral op het akkerbouwgebied. Vee heb ik hier niet gehad, op 5 kippen na. Okay. Wat staat er voor een monument hier, voor aan de lange oprijlaan hier, voor aan de weg? Ja, dat staat sinds een paar jaar een mooi monument met een minder mooi verhaal. Eigenlijk een heel triest verhaal. Hier op het land, een 50 meter hier voor onze boerderij, is een vliegtuig neergestort, een klein vliegtuig, met 2 Canadese piloten. En die zijn in dat vliegtuig verbrand. Die zijn daarna begraven, vooraan de weg, ongeveer waar nu de fietspad van de Deurnersweg loopt. Die graven zijn een paar jaar verzorgd door mijn tantes, dat toen nog jonge meisjes waren. En daarna zijn die graven verplaatst naar het Engelse kerkhof in Venray. En dus de enige 2 Canadezen die op het Engelse kerkhof rusten, die zijn hier gesneuveld bij ons op het land. Dat waren de Canadezen Horrell en Pichet. De historische vereniging heeft de familie Pichet ontdekt, via Facebook etc. Want die kenden hun verhaal helemaal niet. Of het verhaal van hun grootvader die hier verongelukt was. Die dachten dat die hangende aan een parachute was neergeschoten door de Duitsers. Maar dat is helemaal niet het geval geweest. Hij is brandend neergestort hier op het veld. En Duitsers die hier nog wel op de boerderij op dat moment gelegerd waren, die zijn er naartoe gelopen. Maar omdat deze soldaten helemaal niet meer te redden waren en eigenlijk levend aan het verbranden waren in het vliegtuig, hebben ze alsnog toch nog geschoten. Meer een genadeschot, hoe triest het ook is, dan dat ze werkelijk, ja, kwaad wilden doen, zeg maar. Ja, ja. En waarom staat die boerderij eigenlijk zo ver van de Deurnseweg af? Kun je dat even verklaren? Ja, wij wilden graag een hele lange oprijlaan, dat staat chic, hè. Maar dat is niet het echte verhaal. Het echte verhaal is dat men een kanaal gepland had. Ruim 100 jaar geleden. Want bedenk, 100 jaar geleden kwamen mijn grootouders hier wonen. Maar toen was die planning er al. Daarom lagen die boerderijen al ver hier vandaan. Dus ruim 100 jaar, dus 110, 120 jaar geleden, toen de eerste ideeën ontstonden over IJsselstein. Toen dacht men, we gaan een kanaal maken van de Zuid-Willemsvaart Helmond naar Deurne, Venray en misschien wel tot aan de Maas, omdat de industrialisatie op gang kwam. En men Venray en Deurne daar ook bij wilde betrekken. En bij industrie hoort ook vervoer. En omdat de vrachtauto bestond, 100, 110, 120 jaar geleden, was het meeste vervoer ging per schip. Dus dan was het logisch om hier een kanaal te graven. Maar inmiddels, 100 jaar geleden, kwam er steeds meer vrachtverkeer middels vrachtwagens. En zodoende hebben ze afgezien van het kanaal. Wat ik persoonlijk heel jammer vind, want het beroep van sluiswachter had ik wel prettig gevonden, denk ik. Dat, met zo'n hengeltje en een klomp zo van die schepen, wat geld in en die kraantjes opendraaien en weer dicht. Lijkt me een heerlijk beroep. Ja, heel mooi, heel mooi. Mooi verhaal ook natuurlijk eigenlijk, hè? Dat die historie van die locatie. Theo, bedankt voor het fijne gesprek. Beste kijkers, gaan wij nou kijken naar de mooie clip van de jubileumlied van 100 jaar IJsselstein met de titel Dit is mijn land. Ik stond op de berdenkop, duurde Berdenhoeven in galop. En toen ik naar de toren liep, iets nog haar
Harry riep, nam even mee zijn hoed. Het leven hier is goed. Ik vloog over de tukjes van het bos. Ik keek en zo wie de kieken koos. Door zag ik al die kruisjes op het gras en besefte eigenlijk pas, de tijd heeft zijn werk wel gedaan. Hier zien vriendschappen ontstaan. Ik begreep ineens wat het is dat mij hier raakt. Waarom de koffie hier nog steeds het beste smaakt. Dit is mijn land, ons levke grond. Waar ik sta en waar ik stond, geluk en liefde voelt. Waar ik het leven leid, zoals ik leef. Toekomst aan mijn kinderen. Ik liep, leven dat oud gebouwke in. En het voelt als ik weer 15 ben. En denk weer aan die jeugdherinnering. De liedjes die ik nou nog zing. Het plekje waar ik ooit bij volle mond met vlinders heb gestaan. Bij de lindenbuurt staat de kermis alweer klaar. De bloesem roept het al 100 jaar. Dit is mijn land, ons levke grond. Waar ik sta en waar ik stond, geluk en liefde vond. Waar ik het leven leid, zoals ik leef. Toekomst aan mijn kinderen. Wat ik zeggen wil is dit. Ik heb de pit en de genen van degenen die hier kwamen. Het bloed van vaders vader voel ik stromen in mijn aard. En met trots gaan we weer verder met ons eeuwige geplaar. We zeggen kan ik niet, dat ken ik niet. En we doen het voor elkaar. En wat we doen, dat doen we geer. En met flair, jong en oud is in de weer. Open air, zet een dorp op de kaart. Ik weet het zeker, ik zit in het dorp. En het dorp, het zit in mee. Ik voel me vrij, van de morgen tot de avond. En elke dag op mee. Omdat ik overal ben geweest. Heb geslapen, heb gepist. Souvenirs heb weggegrist. Maar hier, mijn eigen mensen heb gemist. Hier werk ik uit, hier ga ik stuk. Omdat ik liefde en geluk, daar waar ik sta en waar ik stoot, heb gevonden op de kleine lepke groot. Dit is mijn land.